Welcome, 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 welcome. This is the energy vibration lays in for the Ram Sun Moon Rising sign for the last week of November 2019. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Mijn excuses, ik ben verkouden. Niet vergeten to crosswatch. The week begins from 25 tot 1 december. Het is een week van geef jezelf wat. Santa Claus komt op volgende week. Het is doe wat voor jezelf, geef jezelf een cadeau. Ga even een cadeau voor jezelf gaan halen voor Santa Claus. Oké, geef jezelf iets. En dat is de energy voor deze week. Reward. Geef jezelf iets. Oké. Dus, dames en heren. Het is een luchtweek. Je bent een vuurmensen. Realiseer dat. Open up jezelf naar de energy. Nou, sommige van jullie krijgen hulp met een onterecht situatie. En dat heeft mee te maken met onterecht met financial stability. Onterecht situatie dat is gebeurd met u en je partner. Deceptiveness met een weeskal mensen. Of een tweeling voor sommige van jullie. Zorgen is hierover een issue. Een financial issue. Er is zorgen dat komt op voor jullie rammensen. Ga eens even kijken. Wie is de weeskal mensen in je leven en wie is de tweeling mensen in je leven, oké? Nou, sommige van jullie dat is in een relatie met een visman. Verdriet. Je krijgt nieuws te horen over deze man. Verdriet, deze man verlaat je en de kinderen. Voor iemand nieuw en stiermensen. Dus daar kun je zien verdriet met deze man. Deze man is een visman, viskreef of schorpionnetje, die verlaat je voor een leeuw, of die krijgt hulp van een stier. Ik zie een unbalanced issue is nou gebalanceerd en je loopt weg. Dat is geen win-win situatie. Je loopt gewoon weg. Communicatie is de key. Ik zie dat je gaat communiceren en je neemt een deceptive situatie. Geheim komt uit. En deze geheim verlaat. En zoiets als een geheim komt uit. En het heeft mee te maken met geld. Whatever de issue en situatie is, heel veel geheim komt uit over een tweeling. En voor sommige van jullie is voor zorgen over je geld. Waar je komt achter waar en wat zit er gebeurd met je geld. Zoiets als een corporation of organisatie heeft je geld gestolen. En ik zie een onderzoek hierin komen. Maar je krijgt geld terug. Ik zie dat sommige van jullie, je kinderen, gaat even je kinderen, nieuws komt over je kinderen. Sommige van jullie nieuws komt over je kinderen. Ik zie dat sommige van jullie gaat liefde geven aan een stiermaker of steenbokvrouw. Ik vind dat is een krachtige vrouw. Misschien deze vrouw gaat besluiten om je organisatie of de netwerk te weg. En je gaat even zo voelen, zoiets is, ja, weet je, we willen gewoon graag met jou gaan werken. Ik zie long-term stability come op voor een huis. En een samenwerking met u. Een stiermaker of steenbok. Ik zie een connectie als je moeder is een stiermaker of steenbok. Ik zie heel veel liefde dat je geeft aan je moeder. Een situatie op de workfloor waar je probeert iemand om te beschermen. Whatever the issue is, whatever de situatie. Ik zie hier communicatie. Sommige van jullie gaat in relatie met een stiermaker of steenbok. Ik zie communicatie als je bent in een relatie. Je zit te praten over je financial stability met je partner. Seven van Pentacles. Ik zie de energy van, je ziet de waarheid over wat is gebeurd met je werk.
conflicts. Ik zie conflicts in de family en de waarheid komt uit over issue. Ik zie dat sommige van jullie willen weglopen. Sommige van jullie willen een nieuw starten without your family. Whatever the issue that is gespeeld. Ik zie sommige van jullie een nieuw start will come up zonder de family, oké? Sommige van jullie mis deze vrouw. Deze vrouw is een steermaker of steenbok. Deze vrouw is weggegaan en ze rug gedraaid. Maar ik zie dat jullie hebben haar best wel gemist, oké? Deze vrouw, ik zie dat sommige van jullie gaat even samen kan wonen. Misschien ga je terug naar je ouders huis samen kan wonen. En ik zie dat is best wel goed. Ik denk dat sommige van jullie gaat beslissen dat. Sommige van jullie en maag kom achter wat is hier gespeeld met een huissituatie en een issue. Ik zie dat een communicatie wordt hier en alles wordt overgezien. 2 van zwaarden. Whatever the geheim and issue in a family. Ik zie dat it is now over. Dus help come in voor een ontrek situatie dat is gespeeld. Help come in. En je financial, hou vast aan wat je heeft. Ik zie de trouwe moment voor een weeskal persoon, whatever the issue is. Ik zie zorgen over je financial stability, zorgen over money. Ik zie dat een Pisces gaat vooruit gaan, communicatie, dat die wil een relatie behind us. En deze, sommige van jullie gaat een feest mensen opgeven over wat ze hebben gedaan in een organisatie. Ik zie de nieuwe start van geld komt op voor sommige van jullie. Dit is meestal voor de oude mensen. Ik zie verdriet in de liefde kom op voor sommige van jullie. Ik zie dat sommige van jullie krijgen om te horen. Verdriet in de liefde kom op voor sommige van jullie. Misschien ga je het vertellen of je krijgt om te horen van je partner dat die wil een relatie behind us. Ik zie dat sommige van jullie offert nieuwe liefde naar je moeder. Misschien je moeder was in de ziekenhuis of daar was some verschrikkelijke dingen dat is gebeurd. Maar ik zie dat jullie offer een steermaker of steenbok liefde. Deze persoon kan ook liefde aan jou geven. Samenwonen, mensen gaan toch samenwonen, whatever de issue en de situatie dat is gespeeld. Ik zie dat sommige mensen besloten echt samen te gaan wonen en in de samenleving contract gaan stappen en dat is goed. De waarheid over een family is hier, whatever the issue dat is gespeeld met je kinderen of met een andere family. Ik zie de waarheid komt boven water over deze family en de issue en situatie dat is gespeeld. Geheim gehouden van een visman. Een visman heeft heel veel geheim gehouden. Deze geheim komt uit en de geheim geeft je een full start verder op. Omdat ik zie dat sommige van jullie echt deze persoon opgegeven. Beoordeling komt over jullie jonge mensen. Dus jullie jonge mensen, het kan jullie of een ram, Leo of een boodschatten. Ik zie beoordeling komt op de workfloor over deze mensen. En ik zie echt conflict op de workfloor, whatever the issue, de situatie is. Ik zie best wel conflicts op de workfloor dat jullie moeten uit gaan werken met een boodschappenpersoon. Als we komen en we zien wat hier begint, als ik heb gezegd, je partner kunnen zeggen dat die wil verder met iemand. Daar is geen genezing met een organisatie of corporation van wekens doordat je staat met een relatie, je geeft een visman op. Je hebt achtergekomen wat deze man heeft gedaan. Je geeft deze persoon op en nou je gaat gewoon vooruit omdat je gaat plukte de fruit van je labor, oké? Van wat je hebt gedaan. Omdat deze man heb je zaken of je situatie een stop gezet. Maar nu wordt het opgeheven omdat ze komen achter de leugens en deceptiveness van deze man in de organisatie. En het is een vis. Zaterdag is de lucht van rust
Zondag is dat sommige van jullie gaat gewoon een stapje op en je gaat even op een productieve manier je leven in de licht gaan zetten. En ik ga het even zeggen, namaste, tot volgende keer, oké?